make extra money out of Sokje ook. Snacks. Deze tent. Ja. Ja. Dit is het al heel lang. Ja. Maar dat zit bij Alfred. Alfred is echt bijzonder. Ja.
They want to make extra money out of it. Ik denk dat mensen nu ook
Ja. Nee, maar ik had echt goed